Ik zit sinds 3 jaar in de rolstoel. Een ongeluk houdt mij het skileriën, een van mijn favoriete sporten. En nou ja, de andere sport waar het skileriën eigenlijk uit voortkomen is dat het reetrieden. Ik ga in het verleden 3 keer de Elfstedentocht rijden. En ik ga altijd tocht van, mocht er weer natuurreis komen, nou, dan wil ik er toch bij wezen. Ik wil een beetje feeling horen dat ik, als men weer boeten uit kan, dan wil ik er eigenlijk dat gewoon een keer meedoen. Nou, en dan denk je van, hoe kun je met de rolstoel, en ik ga dan een handbike, hoe kun je dan op het ijs? Nou, natuurlijk, je moet een grip hebben. En dus het idee van spikes, dat heb ik al gauw in de gaten. Nou, maar even een ritje moortje dan. Ja, dat is best. Is het clear, hè? Ja, ik denk het wel. Ja, hè? Trailien had ik dat ongeluk houden met het skileriën. En ja, een van de dingen waar ik dan wel in opzoeken, wie van stel dat we weer een periode krijgen met een berg natuurreis. Ik gun het iedereen, maar ja, dan wist ik net hoe ik dat in oorsteen zoeken. En ja, ik mag graag toch dingen in eigen hand hebben. En dit is een van de mogelijkheden om weer, toch weer het ijs op te kennen. Ja, dat is mooi. Om hier met zoveel rijden wordt om dan ik weer even douane te wezen. Ja. Het ijs is wat minder hier voor mij, maar nee, een heerlijk gevoel. En maar jou erbij met het ijs dat ik net beter ook eigenlijk, hè? Nee, ik hoop niet dat ik er problemen mee krijg. Maar goed, we zijn net op het kunstijs. En dat ben ik net van plan. Ijsbaan ik net. Maar ja, mooi boet nu. En dat is uiteindelijk het mooiste. Oh. Alles nog heel vrouw Rietstra.